Ik ben voorzitter van de Stichting De Melkfabriek. Ik werk hier als artistiek directeur van de Peer Group. De Melkfabriek is een broersplak, zoals wij zeggen. Een plak met allerlei verschillende mensen samenkomen om fantastische evenementen te organiseren. En het is ook een plak met verschillende ondernemers, huisvesten kennen. De fabriek is echt een creatieve plak voor verschillende ondernemers. En we werken hier echt met z'n allen om het project van de Melkfabriek. En we doen het echt met z'n allen. We zetten dus er met z'n allen voor in. En dat vind ik ontzettend leuk, want daarmee kan de Melkfabriek echt iets betekenen voor de omgeving, voor het dorp en voor de regio. Ik ik begeleid ondernemers. Dus ik begeleid ondernemers. Ik help ze om een beetje in balans te komen. En dat klinkt heel abstract en dat klinkt heel zweverig, maar dat vind ik wel de mooiste hoe ik het doe, een beetje beter doen. Waarom de keuze op de fabriek in plaats van een super deluxe kantoorpand in Leeuwarden? Nee, dit is vol mooi. Dit is authentiek, dit is prachtig mooi aan de haven en er gebeurt hier van alles in de fabriek. Dit is echt een broeinest en alle mooie meesten hier. En eigenlijk wil ik hier mijn bijdrage kon leveren. Dus ik wil net alleen ondernemer wezen van mezelf, maar ik vind het mooi om een bijdrage om burger te leveren en onder dit initiatief. Eigenlijk alle bedrijven met welkom. Ze moeten passen bij onze missie en visie. En dat is dat toen mij elkaar een meanskip vormst. Dat toen mij elkaar bijvoorbeeld zo'n Iepen-dij organiseert. En dat eigenlijk Iepen stiert om elkaar te helpen. Cultuur speelt er een belangrijke rol in. Ondernemers die het een warm hebben voor cultuur binnen hartstikke welkom.